Ja, hij wie echt een boer. Want hij wie altijd, ja, technisch wie er altijd heel goed. En hij wie ik echt van weinig gezeur. Dan gewoon, hij deed zijn werk. Hij deed zijn werk en liet nooit maar praten. Hij ging gewoon terug. Toen met 21 jaar, toen had hij stage rond in Californië met Hajo Hielkema. En daar hebben ze toen een ongeluk gehad. Ja, en toen is het verhaal heel los gekomen. Dit is dan de lichtbox en die is gebouwd in 1974. En je kon naar 50 kei kon je lezen en hier we daar nog 40 kei die kon huishouden of 30. Dus we konden gezamenlijk 80 kei konden we hebben. En toen hebben we het eerst 10 jaar bij wij ze teruggaan. Ja, we hebben nog 3 oorjongens en die zeiden van pa, wij worden geen boer, dus verkeep je spel. Maar toen weer wij begonnen met de keiverdwan in 2004 en toen in 2015 toen heb ik een omkezegster en die zit in Roemenië en die wil alle boxen willen hebben. En toen hebben we hier alles leeghellen en toen hebben we dit plak maken voor de hinders. Het is gewoon, ja, je leven staat ook compleet op zijn kop en eerst helemaal stil. En ja, dan is het, René weg, maar eigenlijk valt alles weg. De toekomst is weg en ja, dat is toch wel een hele moeilijke periode geweest. Ja. En ook wat het gezinsleven betreft. En uiteindelijk zijn we er allemaal met z'n allen best heel goed uitgekomen. En iedereen heeft zijn weg gevonden. Maar het is wel een zware periode geweest. Je denkt er iedere dag wel een keertje aan en je komt heel veel dingen tegen. Van bijvoorbeeld, oh, dat heeft René gemaakt en dit heeft hij gedaan. En ook zijn uitspraken die hij wel had. En bijvoorbeeld de kraan laten lopen. Dan zei hij altijd van die kraan moet uit of moet dicht. Dus eigenlijk nog steeds als je dan dat per ongeluk doet, denk ik, oh ja, de kraan moet dicht. Ja. En dan hoor je gewoon eigenlijk zijn stem weer. Dus hij is er eigenlijk altijd wel. En dan ga je zoeken van, hoe kunnen wij nog een goede invulling aan ons leven geven? Want het is natuurlijk om iedere dag uit je bed te komen en je hebt geen werk om handen, dat is ook niet prettig. Nee. Dus vandaar dat we op een gegeven moment besloten hebben om een camping te beginnen. Het is altijd gezellig. Je ontvangt natuurlijk allemaal mensen op je erf die vakantie hebben. Dus die zijn al vrolijk en blij. En het is gewoon allemaal heel gemoedelijk. Ze hoeven niks. Ze kunnen heel veel. En het is eigenlijk altijd heel leuk. Het is regelmatig een praatje maken. En 's avonds is met z'n allen rond de vuurschaal zitten. En ja, het is gewoon heel gezellig. Ja. En het is toch heel anders dan dat je een veehouderijbedrijf hebt waar koeien gemolken worden. Hoewel we dat ook altijd nog wel missen hoor. Ja.